Ik ben Gerard Riphagen en we zijn bij het fruitbedrijf van Frans Rijk. We zitten nu in de laatste dagen van de conferentiepluk. We zijn nu ook een project gestart om te kijken in hoeverre het bedrijfsrendement wordt verbeterd met precisielandbouw. Er zijn 5 telers bij dit project begonnen. Goedemiddag, welkom bij ons op het fruitbedrijf. In 2012 hebben wij hier vorst gehad in het perenperceel. Het is hier min 27 geweest. En een aantal perenbomen, of ja, best wel wat, 20%, die hebben het gewoon niet overleefd. En door die vorst zijn er nu heel veel groeiverschillen in die bomen gekomen. Het zijn bomen die heel hard groeien, bomen die rustig groeien. We willen het liefst allemaal alles gelijk te hebben, dat je ook overal hetzelfde gewas hebt hangen, dezelfde maat van het fruit. Omdat te bewerkstelligen, kunnen we ingrijpen met een wortelsnijmes. Het beste resultaat is in het voorjaar. Alleen omdat we alle bomen even hoog afzagen en snoeien, kan je niet meer zien welke nou harder groeit of niet zo hard groeit. Dus daar zijn we begonnen in 2012 met dronebeelden te maken van boven. En dan kan je in een korte tijd de hele boom uit de kaart brengen. En dan heb je mooi het verschil tussen langzaam groeiende bomen en hard groeiende bomen. Nou, die kaarten die eruit komen kunnen wij nu laden in onze GPS-systeem. En die stuurt dan op zijn beurt de wortelsnijer weer aan. Maar ja, als je natuurlijk eerst gaat meten of droomvliegen van hoe is mijn boomgaard eraan toe. Je gaat daarna ga je aansturen. Dan wil je natuurlijk ook weten, oké, klopt het dan wat we aan het doen zijn? Dus dan kan je natuurlijk het jaar erop weer meten met de drone van is de groei, wordt die gelijkmatiger? En we zien wel dat effect heeft. Dat is natuurlijk, dat duurt meerdere jaren. Maar we willen ook weten van, klopt dan ook de opbrengst met de kaarten die wij nu gemaakt hebben? Nou, hoe ga je dan opbrengst meten? Ja, we hebben al geprobeerd met een teller om foto's te maken of rijdende weg en die dan het fruit kan tellen. Nou, dat blijkt heel lastig te zijn met het zonnetje mee of tegen de zon in. Toen kwam ik op de beurs in Goes, op de fruitbeurs, kwam ik Yannick Smets tegen van Fleuren Tech. En die hadden een simpel weegsysteem en die meet gewoon continu op die locatie van hoeveel kilo erbij geplust wordt. En dat, wij werken met treintjes, die rijdt weer een stukje door en we gaan daar weer in plukken. En dan meet die op die locatie van wat hier zo geplukt wordt. En zo meten we dat elke keer door. We hebben nu 1 treintje uitgerust met dit weegsysteem. En vooralsnog werkt het aardig. Het is heel simpel, dus ik ben heel benieuwd wat voor data daaruit komt en wat we daarmee kunnen. En wellicht als het heel goed gaat, kunnen we volgend jaar meerdere treintjes daarmee uitrusten. En dan kunnen we misschien echt 1 hectare aan 1 blok in kaart brengen. Soms moet je het eerst gaan meten en dan de data interpreteren. Voordat je dan kan bedenken van, oh ja, maar nu heb ik dit, nu kan ik ook dat ermee doen. Ze hebben een hoofdunit waar alles in opgeslagen wordt. En die zit heel simpel gewoon met de stekker in de trekker, gewoon 12 volt. Dus meer heb je eigenlijk niet nodig. We hebben even provisorisch hier aan vastgeknoopt, omdat het toch even een beetje een testopstelling is. Vervolgens zitten alle weegcellen daar gewoon met kabeltjes aan doorgelust. Het is relatief eenvoudig te installeren. Het zijn gewoon weegframepjes. Die scharnieren aan de achterkant. Hier zit het weegcelletje. Die leggen we erop. Die zetten we met 2 beugeltjes in het midden vast. Die sluit de kabeltjes aan, zorgen dat hij niet tussen het draaipunt kan komen. En dan doet hij zijn werk. Binnen het project hebben we ook proefvelden. Er zit eveneens 1 bij Frans Rijk. Hier doen we een aangietproef, want we zijn met het wortelsnoeien de hele tijd bezig sterke bomen iets zwakker te maken, zodat ze wat generatiever worden, dat ze meer peren dragen en niet alleen maar blad aanmaken, niet alleen scheuten. Maar we willen ook de zwakke bomen juist weer stimuleren en daarvoor hebben we ze aangegoten met stikstof. IJzeren Humifirst om ze weer op te peppen, die bomen. En we hebben dat bij alle klassen bomen gedaan om te kijken tot waar heeft het effect. We hebben de scheutlengte gaan we nog meten van die bomen in de winter. En ik heb een paar weken terug de maat en de aantal vruchten van de bomen bepaald. Dus zo willen we ook handmatig valideren. Is het nou goed wat we doen? Want dat is ook erg belangrijk. Plan, do, check, act. Dat je ook dat checken doet. En dat je ook daarop weer verder anticipeert en continu de precisielandbouw verbetert. Want dat is wel de kern van precisielandbouw, dat je continu probeert je toepassingen te verbeteren. Want de technieken zijn er, maar het is nu heel belangrijk van wat moet je dan doen. En dat
Ja, daar wil Delphi ook graag zijn steentje aan bijdragen. Thank you.